Jongens, we hebben hier geen bandrepetitie, maar ik heb een verrassing voor je. Zo, heren. We beginnen met een slow selfie meisje, dat betekent een zelfportret. En we beginnen met een onderschildering in gebrand onder. Misschien was toen een paar extra lesjes, hè? Wil jouw ik-portretschilderles? Zoek dan op mijn site www.portretvanjelbrich.com.